Ik krijg hier een briefje. Momentje. Een boodschap van algemeen nut, dames en heren. Oei, we zijn op zoek, dames en heren, naar een Sarah. Is er een Sarah? Bent u Sarah? Oké, dan moet u eventjes naar voren komen, want kom maar even naar voren als u wilt. Kom maar eventjes naar voren. Een boodschap van algemeen nut, dames en heren. Sarah, kom er maar even bij. Er is een mevrouw met een bordje nieuws. Laatste dag schoon meisje voor mij. Morgen 17 jaar. Dames en heren, Nikki is blijkbaar wordt 17. Voor Nikki, hip hip hip. Het zal wel zijn. Sarah, komt er even bij staan. Ik weet niet of je dat weet, Sarah, maar wij hebben een nummer. En toevallig is de titel van het nummer ook jouw voornaam. Is het ooit al eens gebeurd dat je op het podium hebt gestaan voor zoveel mensen? Nee. Lieve Sarah, is het ooit al eens gebeurd dat je op het podium hebt gestaan voor zoveel mensen en dat die mensen ook voor jou hebben gezongen? Nee, zeker. En dat is het goede nieuws, want bij Q-Music, dames en heren, kan alles, zeker hier aan de kust in West-Vlaanderen. Want als u het goed vindt, dan gaan we samen zingen voor deze jonge dame. U hebt nog geen idee wat er precies gaat gebeuren, maar dat wordt allemaal duidelijk. Ik moet maar één ding weten. Oostende, Oostende, bent u er klaar voor? Vandaag. Blonde haren, lieve lach, de tijd gaat ergens traag. Ogen als een film waarnaar ik uren kijken kan. De hoofdrol krijg ik nooit, want daarvoor heeft ze al een man. Sarah, denk je stiekem ook aan mij? Ja. En proef je me nog steeds? Ja. Ik smaak nog altijd ons verleden, alsof je nooit bent weg geweest. Oh, Sarah, ik neem je altijd met me mee. Hou me vast, laat me gaan, zonder aftrekken aan. Maar laat me niet alleen, wat zegt u? Oh, Sarah, bij alles wat ik doe, voel ik jou zo dichtbij, ben je even van mij, ook al ben je niet vrij. Ik wil naar je toe. Geef ze een applaus, dames en heren, voor Sarah. Zondagavond, iets na 8 en hij is in haar buurt. De klok vertelt me keer op keer hoe lang zo'n avond duurt. De telefoon